to move. It's time to speak it. It's time to release it in the atmosphere. It's time to speak. If you don't speak, something else will speak. If you don't release the word, something else will release. Like I said, remember Jesus. You will always go back and pray. Come on, pray somebody. Pray somebody. If you can speak in tongues, speak in tongues. If you can speak in tongues, speak in tongues. If you can speak in tongues, speak in tongues. But release in the atmosphere right now in the name of Jesus. We are marching forward in the month of March. We marcheren vooruit in de maand van maart. Because whatever the Lord has given us, Want wat de Heer ons gegeven heeft, we are marching forward. we marcheren vooruit. We are getting it. We krijgen het. We are taking it. We nemen het. Like I was explaining before, that when it comes to the things of God, Wanneer het komt op de dingen van when it comes God, to the seriousness of the wanneer things het of komt op de God, serieusheid van de dingen van God, we ought to be we serious. moeten serieus zijn. Because every self-image Want elke eigen beeld decides the value of your life. bepaalt de waarde van je leven. So when you see yourself just as a small Want child wanneer je zelf alleen als een klein kind ziet, or a young person, of een klein persoon, een jong persoon, that is the value that people will see about you. dat is de waarde die mensen op je zullen zetten. If you will, when you go to places, right? En als je naar plekken gaat, And you see certain people walk inside the room. je ziet sommige mensen naar binnen lopen. You see different kind of people walking inside the room. Je ziet verschillende mensen naar binnen You lopen. see some people walking in with their head down, bowed down, and just being like, yeah, I'm trying to sneak in. Die eigenlijk met hun hoofd gebogen lopen en ze hebben zoiets van, ja, ik probeer gewoon... Others walking in looking for the people that they had an appointment with. En anderen die naar binnen lopen en kijken voor de mensen die ze zoeken. And then you have those that walk in and be like, I own this room. En dan hebben sommigen die naar binnen lopen en zoiets hebben van, deze ruimte is van mij. Without saying anything. Zonder iets te zeggen. But what they put in their Maar wat ze in minds, hun gedachtegang hebben gezet, that's what literally, you can see it on them. je kan het eigenlijk zien op hun. You can actually see it in the Je kan atmosphere. het zien in de atmosfeer. Because it is a real thing. Want het is iets echts. Even though we have this physical body, like the housing, Zelf, hoe wij deze fysieke lichaam we hebben, are spirit. wij zijn geest. So we walk inside a room. Dus wanneer wij in een ruimte It's binnenlopen, our spirit walking inside the room. dat is onze geest die binnenloopt. But it is kind of like on the cover in the body that we're walking in and living Maar in. het is eigenlijk bedekt door de lichaam waar we in lopen. So like the Lord has explained, taught us En de Heer heeft ons uitgelegd, that in the month of March, in de maand van maart, in the month of in de maand deliverance, van vrijlating. it's funny because as the Lord has spoken to me about the month of March, the month of deliverance, Exodus, right? En als het grappig, want de Heer heeft over mij gesproken over deze And maand. we already delved into, it's actually the new year, the month of March, Ja, right? eigenlijk een nieuwjaar, de maand van According to maart. the calendar. Door de And kalender. I mean not the one that we use, me, but and I was watching my man of God, my mentor, En ik keek naar mijn and I haven't spoken to him about anything about the topic and the month and anything. En ik sprak niet met hem over het onderwerp of iets over de maand. But the topic that he uses Maar de onderwerpen die hij is gebruikt literally the same. zijn letterlijk hetzelfde. It's just the naming is Het different. is alleen de naam die anders But is. he's literally teaching about the deliverance, the changing of ways, the this and that. Exactly what we're doing here in Royal Promise Hier Embassy. in Royal Promise I was like, Embassy. see how we're connected? Zo zie hoe wij And geconnect we're zijn. connected to heavenly agenda. En we zijn geconnect met de hemelse gewesten. And that's the most important Het thing. meest belangrijke wat er Being is. connected to what the heavens are speaking. Verbonden zijn met wat de hemelen I zijn. mean, people can be doing ministry. Mensen kunnen bediening doen. But if you are not in line with what heaven is speaking, with what God is speaking in this time and season, Maar als je niet in lijn bent met wat God spreekt, met wat de hemelen spreekt, you're missing big time. dan mis je heel veel dingen. And that's why I love the prophetic. En daarom hou ik van de As the profetische. Lord has called us as a prophetic people as En als de well. Heer ons geroepen heeft als een Because profeet. when you look around, Want als je om je heen kijkt, and even in the Netherlands, zelf in Nederland, you don't really see the prophetic on that high. je ziet de profetische niet op dat niveau. Oh yeah, and we are raising the standard for the prophetic. En wij zijn het standaard voor de profetische aan het verhogen. Because when we see like we go to evangelize, En wanneer we aan het evangeliseren then zijn, you see a lot of young people. dan zie je heel veel jonge mensen. You see churches outside, people from other churches Je outside. ziet kerken buiten, andere kerken People are buiten. singing beautiful En songs. ze zijn hele mooie liederen aan het zingen. But I'm like, this cannot be it. This cannot be all. Maar ik heb dan zoiets van, dit kan toch niet alles zijn? Imagine you say you serve a big and mighty God. Stel je voor jezelf dat je een grote, krachtige God And whenever you get to your meetings, en wanneer je bij
meetings komt, you're singing afspraken, beautiful songs, zing je hele mooie liederen. and you're crying out. En je huilt uit. No deliverance, no healing, Geen bevrijding, geen no genezing, prophetic word. geen profetisch woord. And when there is a prophetic En word, wanneer als er een profeet people will woord be is, like, they saw a face, hebben ze zoiets van, ze hebben een gezicht gezien. and it had fire in their En dat eyes. is vuur, en dat vuur in zijn Okay, ogen. but what's the translation? Oké, maar wat wordt het We vertaald? need to know the We translation, moeten de vertaling because God begrijpen. is a speaking God, Want God is een sprekende and God. there are different sides of En God. er zijn verschillende kanten van God. Most of the people in churches don't have that. En de meeste van de mensen in de kerk hebben And when dat we niet. speak about the older religious congregation that we had, En als we praten over de oudere religieuze, they just go to church religiously. en zij gingen gewoon naar de kerk Be like, yeah, on the religieus. Sunday, this is what we do. En zo van, ja, op de zondag, dit is wat we doen. But we don't really do much with our Christianity. Maar we doen niet heel veel met onze We ought to christen. change our ways. We moeten onze manieren We veranderen. ought to change our We ways. moeten onze manieren We veranderen. need to get back to that time, you know, like when the first church started. We moeten teruggaan naar de tijd toen de eerste kerk kwam. With the power, with the Met fire. de kracht, met het vuur. That when we go En outside, we gaan naar buiten gaan. people know that, oh, I don't know what's happening, I can't come Dat inside. is zoiets van, wow, ik kan niet naar binnen komen. Remember when we had our meeting? Weet je nog toen we een meeting hadden? And then came those En toen guys, kwamen die jongens. and they were like, they can't set a foot inside the En space. ze hadden zoiets van, ze kunnen niet naar binnen Because it's lopen. like something was happening to their body. Ze hadden zoiets van, iets It's gebeurd. like, yeah, because there is too much fire. En dat is van, ja, omdat er te veel vuur is. Listen, we don't come here to be singing songs and just clap hands and just be like, oh, God is so good. Yes, He's so Hoe good. kom He's je so hier good. alleen Amen. He's om good. te zeggen, ja, de Heer is Yes, goed. of Ja, course. That's all true. ja, dat is waar, zeker. But we want the power. Maar we willen de We kracht, want the authority. de autoriteit. That He has already given us. It's not that we want it as in wanting it, Het is niet alsof we het willen, zo van, omdat we het niet but hebben. it's more like this is what He wants from Maar us. dit is wat Hij verwacht van ons. We ought to go back.